I think for consumers it would be, they would have to learn it because it looked all new and not developed manners in which you consume food and prepare food. But yeah, I think most of the consumers can manage. I think I would be ready. I don't know for the most consumers. Zo'n geetje? Ja. Liek het wel. Wat stelt dit voor? There would be a lot of people who have their doubts about it because everybody is always talking about hygienic and sanitizing, things like that. And I always say there's 20 minutes rule. If you drop something on the floor, 20 minutes later you can still eat it. So. Zo, dat is toekomst. Well, we're really hungry right now, and I didn't feel hungry at all after watching this. I feel like it was more of an experiment, like a lab experiment than eating food. Yeah. I don't think it will look like that. Jawel, mijn vriendje heeft ook een groentetuin, dus we eten nu ook al van onze eigen oogst, dus dat is ook wel leuk. Ja, mooi filmpje trouwens. I'd rather go hungry than eat that. Nou ja, goed, het is toekomst. En zo moet je, ik geloof niet dat wij, ik zeker niet, maar ik weet niet of jullie het nog meemaken. Ja. Dat is de toekomst. Het zal wel komen in de loop van de jaren, maar dat duurt nog een tijd hoor. Ja, dat vind ik jou ook wel echt een Ja type hoor, voor, ja. zeker wel. Ja? Ja. Nou, dan behoren jullie wel tot de ruimdenkende mensen. Ja. Beslist. Gewoon een druppel. Een tweede druppel. Oh, kiemplantjes. Wat riep ik? I think there will be a future like that. I've seen already quite a few projects with harvesting food like this at home or in communities, and I know there will be a future with that. So for me it's not that far-fetched. Deze is ook. Ik denk het niet. Ik denk dat de mensen toch liever terug naar de roots gaan. Het biologisch, ja, je hebt nog altijd mensen die geen tijd hebben en die alles erin smakken. Dat heb je altijd. Ja. Ik weet niet waar het precies over gaat eigenlijk. Oké, kun je dat? Wel, je hebt een lamp gezien waar paddenstoelen op groeien. Ja. Die lamp bestaat uit een materiaal dat mycelium heet. Dat is eigenlijk de wortel van paddenstoelen. Ja. En dat kan je dus in een bepaalde vorm maken, maar blijft wel doorgroeien. En dan kan je dus op een gegeven moment echte paddenstoelen van afhalen, die je dan ook echt kan opeten. En ik zag ook eens dat leek op noedels, wat was dat? Oh ja, dat was een stukje van die mushrooms die er opgegroeid zijn. En zie je jezelf dat wel doen binnen een jaar of 20 of zo? Ik zou misschien die appels eigenlijk van al die. Misschien zou ik dat misschien eigenlijk doen, het lijkt best eens leuk. Maar de paddenstoelen, daar twijfel ik over hoe ik dat ga doen, want ik zal het zeker niet snappen in die tijden.
such a fungi is really safe to eat because it's an organism which cannot really easily be infected with something else. The same with fruit or vegetables, they have their own protection. If something's wrong with it, you see it immediately. It gets a dark color, a spot in it, or a hole in it. Those organisms, while they are still attached to the base on which they grow, protect themselves. If their shield is damaged, you'll notice that immediately. And the same with fungi, because an other fungus would grow, it can grow on it, but not when it's still growing, only parasitic, and that's quite difficult. So what do you think? Do you look forward to eating mushrooms that grow on the lamp above your table? Or not really? No? Is het de bedoeling dat het super gezond wordt allemaal? Zit dat erachter of toch niet? Over het eten gewoon op een iPad gewoon op kan zoeken of je scant het product eigenlijk. En je ziet aan de buitenkant bijvoorbeeld dat het een tosti kan zijn. Maar ik denk dat mensen dat toch nooit gaan doen, al die informatie opzoeken. Want mensen willen toch snel boodschappen doen. Hè? Zonder te kijken, oké, een appel die had ik nodig, hup, appel. Maar ik denk dat het wel heel goed is om op deze manier eten te maken of licht te maken of wat dan ook. Want alles wat natuurlijk is altijd beter en goed voor de mensheid. Maar ik twijfel wel een beetje over met zonder etiket. Ja, dan staat er geen etiket op die boterham. Die mensen die zin hebben in een boterham, die kopen hem toch wel. Ook al zou die slecht voor je zijn, als jij zin hebt in een cheeseburger, dan ga je even naar McDonald's. Dat doet iedereen. Maar het initiatief zelf, daar sta ik helemaal achter. Dat vind ik geweldig. Dat is super. Dan hadden we jullie voor gek verklaard. Ja, dat is toch zo. Maar nu zie je op de televisie, van de week was het toevallig ook nog een keer op de televisie. Ja, dit is de toekomst, dat weet ik wel. En er zijn al restaurants die ermee gaan experimenteren, ja. En ja, maar ja, wij moeten ons eigen helemaal omzetten, ja. Onze generatie die komt er niet meer aan toe. Heel simpel. Maar jullie generatie, ja, dat kan misschien nog wel. Maar wij niet meer, ben ik gek. Nee hoor. Ik wou toevallig vanavond een pak kroketjes pakken voor het eten. Dus ja, en zoiets blijft. Maar ik gooi toch geen dingen in geen springhaal in. Dat is natuurlijk niet zo. En dat, misschien als de kinderen van jullie, die zijn ermee opgegroeid en die doen dat wel, waarschijnlijk. Maar ja, ik niet. De fruit bijvoorbeeld vind ik wel cool, ja. Alles zo samen. Most product development is a sudden idea which is further developed. If you start a new product development for food, and I guess that's for all the products, it takes up to 5 years for you have a basic idea, and then it has to be redefined and remodeled till it's presentable. But what I saw in the video, what's the strength of your idea was that it was really simple, very easy to do. It was putting on a petri dish, drops of this, drops of that, and it grew. The other idea was also simple, immersed in water, stir it a few times, put something on a hot surface, and after a while put also in the moisture and stir it again. Really easy. You don't need, you need those appliances, but not really a great, fantastic gear, and that's always the most important. But what you see nowadays with the food design for those grown kits, it's so simple, and that's why it works. I have another grown kit, and that's this big, this high, and with all layers, and then the water flows around and around. I don't use it because it takes too much time. And that with the jars it's really simple. I tip it and tip it upside down again. And back to the basic, make it easy to use. And so I don't say this is the solution, but it is really easy to use. And if you see in the raw food kitchen, which is really popular right now, you need a high-speed blender. You need to dry an air dryer, which dries in up to 24 hours, but under 40 degrees.
and so on. You need a lot of gear to make really healthy, organic, raw food. Yeah, but it's all electric, so there's Ik vind het prachtig, iemand moet ermee beginnen, dat is een ding dat zeker is. En ik hoop dat het doorzet, want de wereldeconomie vraagt dit. Dat is heel simpel. En vooral de derde landen en zo, die met eiwitten en heel de rattenplan. Ik geloof wel dat dat werkt, maar en daar zijn we blij dat er mensen zijn die eraan beginnen. En die de dingen uitsteken, de nek uitsteken, zeggen ze wel eens ooit. En dat vind ik prachtig. Dus ja.